Die vader had me gezegd, en hoe was het Basta ulag. Ik vat een trendfoto van jou. die wereld schoon gemaakt. En, hoe kijk je? Ja, nou kijk ik wel hier. Next time, hij gaat hem die vier schoon maken. Koi. Als ik bij je ben, dan wordt. Hindi mo nun i-afali. Ik heb dus aan het bij school. As di ako, oy, so kumpay. Eh, kita ka muna doon sa ani. Lup mo, bato, lup sa kumpay to. At like, ahulak. Rera, koisan rak. Sa ulak. Ekom, budak op kan. Ni. May kaniya. Je kan niet zo naast staan. Ja, nou. Plek voor me. Sta net hier op. Gaat op. Dit op je plek komen. Oh. Yan na, pumagluyo ka na is. Ik zie die om de raya. Dat is oorlijk. Dan slaap je op de grond. Wanneer is op een kooi. Oh.